Dames laten het dus aankomen op hun derde sprong. En ook bij Bart Helmholt lijkt die insprong inderdaad heel erg goed te zijn. En weet precies de top te halen. Zo, dit is een hele verre hoor voor Bart Helmholt. Ja, dat balletje dat ligt op zijn eigen naam, 19 meter. Maar deze Schansgrijpskerk, dat ligt hem altijd wel, Oleg Alema. En dit lijkt er weer op. Kijk eens aan. Weer even orde op zaken. En als we dan daar toch overheen liggen, dan ook maar richting een Nederlands record. Maar goed, we wachten eerst af wat in deze sprong gaat gebeuren. We gaan eerst kijken wat in deze sprong gaat gebeuren. Bovenin die top en dan die uitsprongen. Ja, het lijkt verder. Nou hoop ik dat Bart Helmholt zich niet blesseert. Maar het hopelijk een hele mooie sprong worden. Naar Brandsma, daar zijn we natuurlijk ook benieuwd naar. Want hij weet als geen ander verre sprongen te produceren. Hij weet als geen ander verre sprongen te produceren. En daar is hij al. Zo naar Brandsma. Maar is dit verder? Ja. Kijk, we weten van Nart, die gaat dus nu inderdaad recht. Heeft het vertrouwen. En het lijkt inderdaad vanuit mijn oogpunt net niet verder te zijn. Maar ja, Nart ziet dat beter dan mij. Gaat hij over de 21 meter, heeft hij een persoonlijk record. En wat komt erop? 20 meter 98 voor Nart Brandsma. Geen 21 meter, maar wel een persoonlijk record voor Nart Brandsma. Mag ik de handen op elkaar? Ja. Dus naar de volgende semester gewoon weer terugkomt. We willen even een verre sprong, daar bij de junioren. We willen weer eens even wat actie van Jan Terenauta. Ja, dat lijkt er weer even op. En dit lijkt inderdaad verder te zijn dan... Dat gaat ze ook inderdaad doen in de regen. En ze glijdt nog wat, maar doorklimmen Klaske. En dan gaat ze voorbij de 15. Ja, mooi gedaan. Ja. En wie zegt niet dat we niet met regen kunnen springen? Hè? Ja. Ik weet niet of dit de Harlem Shake was of zo. Of de regendans, ik weet het niet.